Remunj. En dat vinden we ook hartstikke chic. Dat we ook Remunjse artiesten op de bühne hebben. En dat is net de minste. Het al ook in de finale gestaan van het LVK. En we kennen hem natuurlijk allemaal hier. Heel graag applaus voor patrickrogerlimburg. Goedemiddag Limburg! Goedemiddag allemaal! Zeker er klaar voor? Dan gaan we! Rien op die schuif! Dan gaan we! Zet hem aan! Ja! Hey! Het is begin november en dan kom ik weer van pas. Ik had je niet bekeken, maar nu morgen goed in kas. Ik word weer deputeren voor de optredens dit jaar. Die ben niet aan, die ben niet aan, die ben niet aan. Ik stond klaar. Hey go, ja! Ik ben de terug van de Joekskepel. Het hoeft niet zo'n alleen maar. Die en dat en grote nood, geen paniek. Want ik zeg, ik nu dat het Joekskepel muziek. Ik ben de terug van de Joekskepel. Het hoeft niet zo'n alleen maar. Ik kom gefeken in gefeken moet. En amuseer de kansen goed. Ik kom gefeken in gefeken moet. En amuseer de kansen goed. Ik speel niet in het vals, ach, dat hoort toch geen meer. Ik kan nog heel goed tegen de confetti en dat weer. Maar echt het allerergste is de zeven van de baas. Ik moet nu weer, ik moet nu weer, ik moet nu weer, ik heb gas. Ik ben de terug van de Joekskepel. Het hoeft niet zo'n alleen maar. Wie en dat ik houd de nood, geen paniek. Want ik zeg het nu, dat hoort de Joekskepel muziek. Ik ben de terug van de Joekskepel. Het hoeft niet zo'n alleen maar. Ik kom gefeken in gefeken hoed. En amuseer de ganzen goed. Ik kom gefeken in gefeken hoed. En amuseer de ganzen goed. Ik ben de terug van de Joekskepel. Het hoeft niet zo'n alleen maar. Wie en dat en fouten